Kom wandelen en fietsen in Zuid-Limburg en waan nu in het buitenland. Met glooiende groenhellingen, uitgestrekte plateaus en maasvlaktes, afgewisseld met karakteristieke dorpjes, indrukwekkende steilranden en schitterende vergezichten. Een paradijs voor de wandelaar en fietser. Voor jong en oud, zowel recreatief als sportief. Fietsen, wandelen en tussendoor even uitrusten. Het kan allemaal in het gezellige en unieke Limburgse Heuvelland. We helpen u graag op weg met informatie en nuttige tips om te voet of op de fiets de streek te verkennen. Kijk voor meer informatie op de websites